Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. 2 mannen hier in de studio. Geen onbekende natuurlijk. Als je regelmatig naar RTV Parkstad kijkt of terugkijkt, dan moet je ze een keer gezien hebben. Kan niet anders. Dan vaak ook dames erbij. Hier zijn ze, de mannen. Stel jullie even kort voor. Goedenavond, Wim Ploem, vuurzittender Rijnborgclub Haander. En John Neers, penningmeester Rijnborgclub Haander. Nog steeds zo'n penningmeester, ja? Sowieso. 12 juli hand voor Noen en voor Veermond. Dan zit er vooral Noorder 11 november. Het is niet te geloven. Oh, wie, ik moet er niet... Jawel, ik moet er wel aan denken, want bij mij begint het inderdaad het te kriebelen wanneer ik die muziek hoor. Dat had u ook wel. Ja. Dat hebben we nou hetzelfde. En u doet er nog een schupje bovenop, want er gaat gebeuren. Maar Wim leidt het in, niet meteen het gras voor de first food maaien. Nee, dan even doen het Jans terug. Wat nu het schöne ervan is, zo zei ze het jaar al, Frans, u woensdag of tot 12. En wat nu chic is, over 11 dagen, dan hebben we 23 juli, dat is een zondag. En daar houden we een Haander en een zomercarnaval, wat uniek is, met 3 keer 11 plus 3 jaar Rijnborgclub. Met Jans overzien artiesten uit het eigen netwerk. Ja, en wat er uniek aan is, dat je er jullie allemaal horen. Ja, John, even naar die. 3 keer 11, 2 maal niet doorkennen, joh, eigenlijk wat? Ja. Zo moet je het zien. Ja. Corona, over. Daarna, vertel. Daarna houden je dat van de Dumfried het jaar daarna. 22 was het. De jong op een gegeven moment er corona was weer een voet. Dus voor zo'n in november zijn we toen weer aangevangen van dat Jumfer in het programma neerzetten. En in januari moeten we alles gecanceld. Ja. En dan moeten we alles zo. Ja. En toen jong de carnaval ook weer niet terug. Dus toen bleef ons programma weer leggen. Ja. En voor zo'n voer dat we het nu in de zomer kunnen houden. Ja, je denkt natuurlijk ook, het is nu allemaal een beetje clean. Dan is het nooit je lieg kunt. Corona wel terug. Kan er niet meer over. Nee, dat kan er niet niet meer over. Nee, dat... Wim, waarom in de zomer? Leg het even toe, verhand het even in het vuurgesprek erover je had. Want... Ja, verhand, dit jaar, in november de vastelovend begint. Je is opgestart met de 11 november, dan wordt het zelf ook erg druk. Dat zijn er maar een aantal wegen, 2, 3 maximaal. En dan van je kijkt zoveel dan in januari zoveel je kunnen doen. Maar in januari zullen het ook maar 4 wegen, want begin februari gaan we carnaval. Ja, het valt heel vroeg, hè? Ja, en dan gaan we in overleg met de wetenschap van Oud-Haander. Gaan we dan overleg, ja, dan over het verhaal jedes jaar een zomercarnaval. En kennen we dan het samen met de Rijnborgclub en een zomercarnaval maken. En toen is ontstaan 3 keer 11 plus 3 jaar en een zomercarnaval. En daar is er specifiek gekozen voor een middag. En daarvoor zullen we op de zonnieuws komen. Nou, dat middag, dat vind ik een compliment. Want, ja, laat ons maar eerlijk zien. De Haaslu, ook als het op Samstig is, de Haaslu, die lever in de middag komen en dan met het verruggende oventje door is, dan vinden ze het shotje weer. Ja. Dat is een gat in de markt, Annie. Ja, vooral op schoon weer, schoon zonnetje. En dat er vast kan stralen van Oud-Haander richting Kerkroon, richting Jans Limburg, als ik het zo zeg. Het is geen WMC-hangers, zoals ze zeggen. Het is een soort WMC-gebeuren, hè? Nou, dat je voelt aan jezelf wel, wie we dat organiseren, zo, dat voor wel een spas en plezier en dat voor die schoons van je maken ermee. Ja, nee, maar daar ben ik vast van overtuigd. Dat straalt überall immer uit, de spas en de fruit. Hoor. Ja, dat is er wel eens op de B. Dat is een gegeven feit. Ja, en wat zegt u daar, John? Wat in de zomer zit weer beklopt? Nee, zegt u ook, dat moet al zo, want anders gaat het überhaupt niet. Nee. En het schöne daar is dat een Janshof artiesten op de medewerking verlenen. Dat de lui zich niet weer moeten aan te doen. Ja. Want het zoontje zal overhaander je zingen. Ja. En we hopen dat Jans voor u, die de vaste lovend hoog leven, dat verdun daarvoor begrüßen en dat verdun in een geweldige, schöne programma daarvoor arbeiden. Ja, even over de artiesten nog. Even geen namen noemen. Wat waren de reacties van de artiesten? Wie u zat voor je dat 3 x 11 plus 3 in 2023 doen. Ja, dus is het, ik ken honderdveel, wenn ik het moet benoemen. De artiestenhuizen, je hebt van de Rijnborgclub, über 10 al jaren, je hebt van de vastelof in Jans Limburg. Ja. En vuur komen Jans hier je terug doen voor u. En dat wordt overweldigend, dat wordt chic om te ervaren. En
een Jennetse coach te doen, van nu artiesten door. En die artiesten komen dus van Oceans Limburg, dat zie je zo dadelijk aan het programma. Het is niet alleen van Kerkro, als collega's van Kerkro die daar aan meewerken. Maar ook Boese Kerkro, waar de Rijnbergclub veel is die weer. Had de Rijnberg veel afvolk gehad, maar ook veel artiesten leren kennen. En die hebben zoiets van 3 keer 11 plus 3, endlich kennen het. Windvuur kennen er 23e. Vuurwerken door aan met. En die houden al eenmaal op de springplank gestangen om met ze doen, waar wie het net door, jong. Ja, er hangt inderdaad verschillende handen op de springplankjes stangen. Ja. En dan kan er voor het jaar of 2020, november 2020, voor er nu plus 3. En het is chic dat voor zo'n geweldige programma kunnen bijen. En dat de Rijnbergclub zo gewaardeerd werd. En dat is Jan schön om dat te voelen. Wim, wanneer? We hadden er 1 keer genomen, maar neem het nog een keer. Voor jullie die het net op je schrijven houden. Ja, zondag 23 juli van 1 uur middags bis 6 uur avonds. Volle programma in een boeze evenement. De Meuzerstraat in Hander. Buitenevenement. En nu je van natuurlijk eens langzaam naar de artiesten die de lui door kennen verwaarden en de nog eens vertellen wat de lui moeten doen. Of wat ze net hoeven te doen om te kunnen komen, hoor. Ja. Jong verdoe. We gaan even naar de artiesten. Welke artiesten kennen van verwaarden? In de willekeurige volgorde gaan we er zo'n even ja, van links nog eens en verbonden. Knok de dugoes. We beginnen met de eerste artiesten. Dat is dus Marleen Mols uit Schinveld. En wat ham van nog meer? De Wiese Zwaam uit Kerkro. Tada, daar kunnen een nieuwe post, want de Wiese Zwaam kunnen. Ja, daarom van natuurlijk de jong die niet kan ontbreken op ons boeste evenement. En is er lidje weer een middelid van de Rijnbergclub. Onze eigen Patrick Pesch uit Kerkro. Door Patrick en een knijter, de lui, die gaat zelf op de deus, maar de kiet de lui ook op de deus, hoor. Fantastisch. Ja? En de ham in het bezongens natuurlijk als duo Marl en Mathieu. Och, Oeskerkhoff. Fijn dat die weer vol kunnen metdoen. Ja. Vertel weer. Dan springen we naar duo de Radis, ook onze zeggen Kerkro. En wat zagen we van Codagnot? Codagnot? Ja, dat is een Jans nieuw duo, hoor. Dat is nog niet zo lang geleden pas ontstaan, hoor. Ja. Dan jum voor een stukje weer, dan jum voor een stukje richting de Maas, voor je naar Maastricht. En dan komen we voor ons bij een geweldig duo, Marisare. Stoot dat hier op het podium stond op de bühne stond. Duo XL uit Maastricht. Zijn die al behoopens ooit een keer gooien weer? Die zijn nog bijna, wat ik begrijp van, nog nooit bijna een keer gooien weer. Ja, dan moeten die een geweldig onthaal krijgen natuurlijk, de 23. Nou jum voor sorry, dus Duo XL, van hartstikke welkom in de Schön Kerkro. Ja. Welkom in ons Kerkrade voor de mensen die geen dialect verstaan in Maastricht. Duo XL, welkom in Kerkrade op 23 juli, zondag 23 juli aanstaande. John Wier. En dan jumper natuurlijk in Kerkro over de grens. En dan komen we ons bij de HP Jone. De HP Jones? Ja, Hans-Peter Jone. Ja. Dat kunt van over de Peul en dat brengt een weldig stukje stimmung. Hoe het het, zo wie de HP zegt. Waar kunt de HP vandaan? Dat kunt een stukje Baasweiler. Dat is schön. Ja, dan willen ze nou zo plaats wie bij ons hebben. Ja, daarom. Zo wie langer weer en zo. En Baasweiler, die moeten hier nou bij ons. Wa? Ja, dat je Jan Zut komen. Wa. Dat je Jan Zut komen. Han van nog, dat is ik. En de Han van Nooit. En dat is ook voor bijzonder stoot op. Daarom voor een geweldige LVK-finalist aan middagjaren. En vuur daarvan u presenteren op de bühne bij de Rijnbergclub 3 keer 11 verschijnen Hander. Springlevend. Springlevend. En Springlevend, dat is tot Dwayne en... Het Sianne. Kijk, dat bedoel ik. En die zorgen ook wel voor stemming, dat weet ik wel zeker. Die zorgen ook voor stemming. Er staan totaal 9 artiesten op het podium. Tussen 1 en 6. En natuurlijk de eigen Rijnbergclub. Kennen en ontbreken. Vuur oefenen door. En we zullen door nog iets speciaals bij je doen. En vuur oefenen om 1 uur zelf. En om 1:30 begint het programma. En dan is het dauwend artiesten bis 6 uur. En voor hand al begrijpen dat het niks bij samen zich net zo warm zo zie je als we afgelopen samen zich wat anders was je misschien wel in de zwembox de bühne opgegangen in plaats van het pekje van de Rijnberg. Ik wist niet of de doeder zo opstond zou waarden. Ja, zeker. Dan zeggen ze dat. Nu een beetje kijken, maar het zou best wel eens kennen. Ja, maar dan zeggen ze dat. 4 jun zwemmen. Ja, zeker. Ja, dat zou kennen. En dan een schöne tekst. Oh, wie had ik wel u op een idee gebracht. John, vertel even je nou wat jullie moeten doen en wat de geweldige locatie gaat werden. Nou, wat de lui moeten doen. De lui kunnen komen en kunnen door
Genieten van de schöne muziek, van de schöne artiesten die verhand. Het fest weet je houden, op de Groeseweg, de Meuzerstraat, ter hoogte van Wirtschaft Oudhander, Meuzerstraat 38. De lui moet alleen rekening houden dat ze, wenn ze met auto's zouden komen, dat ze het beste der auto kwijt werden op het Vincent van Goghplein aan de Handerberg. Ja. Dat is Vincent van Handerberg, Raafkunst en de links. Ja. Voor de duidelijkheid, dus het is Boeze. Ja. De weersomstandigheden, zoals ze nu vooruit kunnen kijken, die zijn goed. Het werd 24 graden, dat is een heerlijke temperatuur. Daar kunnen ze ook ordelijke beersje bij drinken, dat ze niet omkiept. Maar een 34, dat drinken ze er 3 en dan kijken ze naar de lof. You know. En wenn dat allemaal zo is, wat is er nog meer? Hapje, drankje, vertel. Ja. Daar is gewoon wat dat betreft wat vrij wichtig is. Dus jij de etrit. Dus het is vrij gaaf daar. Dus jullie wat komen, die kunnen je woon komen. Dus er is geen kaart voor nodig wat dat betreft. En er is een buitenbuffet. Wanneer je zelfs zoals drinken kunnen ze boezen. Binnen kunnen ze drinken horen. En voorhand in mogelijkheid, mogen nu het weer zich änderen. We wisten natuurlijk allemaal wie lastig het is op dit moment. Ja. En daar kunnen we immer nog naar binnen switchen. Maar dat jump voor niet van ons. Voor jullie van ons dat verschillende boezenlof. Een schoon evenement kunnen houden met de artiesten. Jenne Etrit, parkeren bij het Vincent van Goghplein op Hander. En we maken een schöne middag ervan. En we gaan nog ganz wichtig een prijs voor de Rainbow Clubhoes voor de schönst verkleden die daar middag aanwezig is. De Living Jury kan ik niet zeggen, maar dat hoeven vaste lovenszekerung die bekijken zich dat. En de schönst verkleden krijgt nog een unieke prijs van de Rainbow Club Hander voor bij dat evenement. En alles in het kader van dat eindelijk te vieren jubileum. 3 keer 11 plus 3. Ja, rest mij u te zeggen, waarom moeten jullie er nu heen komen? Zondag 23 juli, Meuzerstraat, van 1 bis 6 ongeveer. Jullie moeten er heen komen. Ze kunnen dat zelf beslissen om een schöne middag te gaan van een betaalbare consumptieprijs, voor een toch spas en plezier van een schöne programma. En je mogelijk met ons, met de Rainbow Club, die 3 keer 11 plus 3 jaar zomercarnaval met z'n vieren. Dat we er niet alleen stond, dat je voor niet van ons, maar dat we met een Jans of Fluder spas kunnen maken. Komt eraan, er kan verkleed komen, er schöns verkleden kind in een schöne prijs. En verhoop ik allen te kunnen begroeten door 23 juli vanaf 1 uur middags. En dat is haar vuur, à la Rainbow Club. À la Rainbow Club. John, doe ook bedankt voor de komst naar de studio. U een geweldige dag wens. En ook al die angerleden van de Rainbow Club die nu net hij zijn. Hey, proficiat met dat eindelijk 3x11 plus 3 te vieren jubileum. Een geweldige dag, zondag 23 juli aan de Meuzerstraat. Dank aan de artiesten die volledig belangeloos naar u komen. Maar dat zet jij dan voor u, want u zit ook immer voor alle andere vereinen en dergelijke door je weer. Zo moet dat zien. En wanneer u op de bühne staat, daar straalt u met het hart, met het gezicht, met alles. Ja. Toi, toi, toi. Ik ga 100 verder, kijk nu. Toi, toi, toi. En voor slessen af met de nu wel speciaal woord. Het rijmol krachtig. Rainbow Club, alaf. Hander, alaf. 3x11, alaf. En adieu. Best zo niet 23. Adieu. Hoi, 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 hoi.